Kijk nou toch. En dat vind ik nog veel leuker. Ja. Is dat een douchegordijn? Dat is om de vos af te schrikken. Hallo, Hallo, ik ben Bas. ik ben Sandy. Hey Cindy. Ik zeg net, wie bizar is dat? We rijden hier langs, er is nemers. We rijden de rotonde rond, zetten de auto hier neer en dicht komt ze aangereden. Genoemd het werk. Ja. En dan ga je ze even voor, hè? Ja, aan boete zitten, hè. Dan moet je toch naar boete na. Oh, wat leuk. Is dit 10 tuintje? Ja, En een paar... Wat zei ze? Ja, maar hoe is? Oh, ik ben uit. dat is een auto, ja. Ik heb een zombie laten zien. Dat is wat lopen hier. Hey, maar Met de schön aan. dit ziet eruit alsof het al heel lang bestaat. Nou, toch wel al een aantal jaar of 10, ja. Ja, Een jaar of 10. ja. Is dat 10... Ja, wie Ja. moeten we het nemen? Wie noemt het Ik zelf? neem het de Ark van Elsen. Oh, de Ark van Else. Ja. Heb ik direct al de titel voor deze aflevering van... Kent ze onderweg? Ja. Ja? Ja, ja. En waarom moest ik een eigen ark hebben? Ik ben gewoon helemaal gek van dieren. Met z'n aan een hoes kent ze natuurlijk geen gans en kip hebben, hè. Dus ja, dan moest ze... En toevallig dat mijn onkie achter een moestuintje had. En daar had je plaats over. En toen is ze begonnen met een paar cavia's. Ja, en dan breidt dat uit, hè. Dus de best begonnen met cavia's. En die heeft ze Ja. nog steeds? Nee, ik heb alleen nog één, de kippen, ganzen en dwergpapegaaien. Dus, beurzen ze. Die, ja. Ja, En kabouters. kabouters ook. Ja, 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 ja. Was het een beetje leuk. Oh, hij staat er trouwens. De Ark van Else. Ja, Hoe sta je dat? Hé, achter die. Kijk toch. Ja, ja. Hé, onder de geranium. Dus en dit... ook die even eruit halen. Dan hebben ze er nog Ja, meer. lood gewoon, lood Dan gewoon. hebben ze nog wat meer. Ik denk dat mensen dat alleen maar leuk vinden. Ah, dit is echt praatje, hoor. We hebben niet zo'n dreuge zomer gehad. Dus dat zien de eentjes die Ja, doorzitten. ja. Alles zit goed achter slot en grendel. Of heb je een vos rondlopen? Ah ja. Ja. Ja, ik herken het van mijn eigen keeper. Ja. Daar komen ze aan. Alles met kettingen. Just hoe die doen. Oh, toch. En? Oh, nee. Hey, Waarschijnlijk van die poenen. zien die lekker? Ja, ik eet ze niet. Het zijn eendeieren. Dus het zal best lekker zijn. Maar een beetje modder, daar werden die ook niet bang van. Nee, eenden vinden dat niet erg, ja. Die halen de wormpjes uit de praatje en dan genieten die wel weer. Huh? Nou is hier wel een drukke weg. Ja. Waar haalt ze dan die ontspanning uit? Gewoon het contact met de dieren? Tuurlijk, dieren zijn altijd blij als ze terugkomt, hè? Toch? En dieren oordelen niet, hè? Nee, dat is zo. Ja, ja. En trouwens, een beetje ark kan ook wel tegen een beetje water, hè? Daarom. Maar als ze zoiets wie van hier komen kijken met kinderen en met hun. Ja, dat is echt, dat zijn Goeie. hun. Die krijgen ze niet met door, hè. Die moet dan eerst in. Eerst komen kijken naar de dieren. Dus ja, dat is wel leuk. Dus eigenlijk is de ark ook een soort van kleine kinderboerderij. Ja. Alleen niet dat ze er zo in kunt slopen, hè. Nee, maar ja, dan Dat, moet ook nog wel een klein beetje controle zien. Ja. Over wat ze over de vloer kijkt. Maar het meeste kent ze toch zien van achter het hek. Daarom. Dat is het ook, ja. Maar ze hebben ook al dieren hier weggehaald, hè. Dus ja, dan wordt ze wel wat voorzichtiger, hè. Oh, Ja. Kent ze terugkopen bij je marktplaats? waar gebeurt? Ja? Nee, Ja? oh wat slecht. Ja? Heeft ze dat ook gedaan? Jazeker.
En het schoonste is, ik heb me bij de politie in Maastricht moeten verantwoorden dat ik mijn eigen dier heb teruggekocht. Want ze zachten, als ze dat hij is gemeld bij ons, mogen weer ze gaan ophalen. Ik zeg, en wanneer zit hier voor de laatste keer in de Efteling in het Sprookjesbos geweest? Ik zeg, maar dat geloof ik niet, dat je hier met een patrouillewagen mijn dieren gaat halen. Ik zeg, je hebt immer aangifte gedaan, als je dat is, hè. Je hebt ook een knie met de kop afgelegen, ja. Er gebeurt van alles, hè. Daar hebben ze geen controle op, als het van hoe aflijkt. Maar Cindy, wie is dat dan? Als ik dan op locatie ben je immers die eigen dieren die... Heel akelig, heel akelig. Ik heb ze ook niet gezegd dat ze van mij horen, maar ik wist het. Want anders denk ik, ja, ik heb geen revolver of ga aan me hangen, hè. Dus voor hetzelfde geld, het zijn dan niet van die loesje figuren, of het zijn best wel loesje figuren wat dat doen, hè. Precies, zonder namen of plaatsen te nemen. Wat voor lu zien dat dan? Nou ja, tattoos tot top. Nou wil dat ook niet alles zeggen. Ik wil daar niet alles zeggen, mag ze ook niet veroordelen, maar het hij was wel zo. is een onbehagelijk gevoel bij die lu. Ja, ja. En daarom heb ik ook niet gezegd dat ze mijn dieren. Weet je, zo'n Franse hangoorknien, hè? Dat is een dier van 5 kilo, hè? Dat betaalt ze normaal 50, 60 euro voor. Dat heb ik dus ook gedaan. Dat hebben ze metgenomen. En dat heb ik teruggekocht voor 15 euro. Aha. En dan kan ze zeggen, ja, voor 15 euro kan ze wel een hoop zeik maken en die kenbaar maken. Maar ik denk, nou, hè, dan is het in leven dit gaat meer waard, hè. Ja. Ja. Maar het ergste is gewoon die dieren, als ze die dan terughaalt, die leven niet lang meer. Die hebben zoveel stress metgemaakt. En die zijn in dozen geduwd, ja, dat... Ik wou je net vragen wie het met het Franse langoortje is, maar dat is er dus niet meer. Nee. Kriegen ze van dik ook namen? Ja. Ja? Ja. Dat is Up en Dup, die twee wetten. Up en Dup. Ja, de zwarte. Moet je even goed nadenken wie dat hadden. Dat heb ik ook een naam gegeven. Carlos, ja. En die twee, ja, die hebben nog niet echt een naam. Maar ik denk Katrien en Dick. Donald, Dick en Katrien. Oké, Donald en Katrien. Die heb ik gewoon nog niet zo lang, die twee. Maar ze hebben zich goed gewend. En de ganzen? Ja, de ganzen, de witte is Bobby. Dan hebben ze zo'n groot mannetje, is Donnie. En dan hebben we Hansje. En Pino. Oh, ik dacht, er komt nog een grietje achteraan, achter Hansje. Ah, Nee. geweldig. En die spoeden zich dan direct... Nog het Hey, maar gras. het gras, maar gewoon die de moestuin van de Noord niet in. Nee, dat is een hekskeveur. Oh, dat is Maar een dat heks. gras mogen ze opfretten. Daar hebben ze ook het groen voor binnen. Hè? Dus dat huisje door, dat is van de Nonk? Nee, van mij. Ook van dich. Zelf geboet. Kijk, Ja. hebben ze alles zelf gebouwd, hè? Ja. Dat lijkt me dan ook nog leuk, dat ganse geknutsel aan die ark. Kijk, en dat is Marktplaats, hè. Maar ja, dat staat er ook alweer 10 jaar. Hè. Het moet allemaal weer eens een beetje opgefrist worden. Maar ja, dat is nog wel altijd goed. Ik vind het fascinerend om te zien wie die eenden dat doen. Met die Ja. snavels. Ja, die tukken eigenlijk op de grond en dan komen de wormen omhoog, hè. En die filteren het water ook, hè. Anders hebben ze wel heel vies water. Ik had eigenlijk gedacht, toen ze het eendenhokje open ging maken, er komen vast een paar loopeenden uit. Want die zien, Die heb ik ook gehad. want die zien dan wel goed voor de nonk en de slakken in de... Oh, die heeft ook wat slakkeur. Oh ja, Maar ja. En het zijn de wakingen, ganzen. Vooral die veren. ja. Als ik hier aankom, dan hebben ze misschien gehoord. Dan Ja, hoort ja. ze al. Hè. Ja, dat is ook een tip wat ik toen gekregen heb, wie de vos was geweest. Van schaf een paar ganzen aan. Dat zijn de beste wakingen die ze kunnen hebben. Dus ga je een vos over rennen als... Ja, als die de vleugels uitslaan, dan is het toch een spanwijdte van een meter zeker. Hè? En die, ja, als die bieten, die draaien dich het vel om. Hè? Is toch geweldig, die eenden. Man, te gek. Heb ze nog... nou, heb ze al heel veel dieren gehad. Heb ze nog wensen? Zo van, dat zou je ook nog wel een keer willen. Nou ja, ik heb altijd gezegd zo'n klein microvarkentje. Maar dat is niet te doen. Ik heb hier ook bokjes gehad. Maar die komen op een gegeven moment roet. En dan is het hier gewoon heel gevaarlijk. Hè? Ja. En dan ben je niet verzekerd.
En als er hier gaat gebeurt, dan nee, dat wil ze niet. Als zich in een bok onder de fiets rent dan, of een auto. Ja, want dat is een klemgeit, hè? Die ja, bokken. ja. Maar ja. zo'n hangbuikzwijntje of zo? Ja, ik heb het altijd wel leuk gevonden, maar laten we het maar niet doen, hè. Oké. Laten we het maar niet doen. Maar gewoon bij de kleine vee houden. Cindy, ik vind het helemaal geweldig. Dat is het ook, hè? Dat er nog lui zien die zich zo wat maken en door Ja. zoveel plezier uithalen. Ja, en als die beestjes ergens een goed leven hebben, dan is het hey, of niet? Deze gaat straks weer in de broedmachine. En dan zie ze niet broedsnoe. Maar in een broedmachine kan je gemoed broeden, hè? En wel kuikentjes toch? Dat is de toes. Ja, ja.